Ja? Oh ja. Ja. Niet voor aan te zeggen, Beppe. Nee. Is het dat weer wel niet? Ja. Oh, hier ligt hij dan. Ik doe hem nu op de vangen. Toen doe ik dus twee film. Hé, slaap het dan. En jij mag dus leuk zeggen. Of zo lekker dan. Lekker naar zon steken. Hé, als het te lente is, dan mag jij samen meelekken in een blaasschool, Beppe. Wat leuk, zeg maar. En jij moet iets zeggen. De Beppe moet iets zeggen, papi. Zeg dan niet, Beppe. Ja, Bedbeer, zeg nou eens iets. Nee, jij moet iets tegen de Beppe zeggen. Nee, jij moet mij iets zeggen. Leuk. Auw, auw. Papa, vang me, vang me. Nee, ik ben aan het filmen met Bedbeer. Oh.